Judoclub Venray kan terugkijken op een geslaagde 44e editie van het internationaal judotoernooi. In sporthal de Wetteling streden afgelopen weekend maar liefst 1500 judoka's uit meer dan 30 landen om de ereprijzen. Super, eigenlijk. Ik ben heel tevreden. Het is alles is op schema gegaan. Gisterochtend iets later gestart dan gepland, maar dat hadden we heel snel weer ingehaald. Eigenlijk niks op aan te merken dit jaar. Zaterdagavond was de traditionele feestavond voor sponsoren, vrijwilligers en genodigden. Edith Bos en Dirk van Tichtelt ondertekenden de Wall of Fame. En dat is ook voor onze vrijwilligers eigenlijk een beetje dat we dat ook doen. Edith Bos was er, bekende judoka. Uit België hadden we ook een topjudoka die in Rio brons had gewonnen. En Dirk. En ja, voor de vrijwilligers is dat ook superleuk. Na een lange dag hard werken, onder een hapje en een drankje. Leuke toespraak van Edith Bos. En ze komt nog terug voor een clinic, dus daar zijn we heel blij mee. En dat is eigenlijk een beetje kers op de taart voor de vrijwilligers. Als dank voor hun harde werk, dat er leuke gasten komen die hun ook een hart onder de riem steken. En bedanken voor alle medewerking. Vrijwilligers, ze zijn onmisbaar in onze samenleving. En ook de organisatie van het internationale judotoernooi kan zeker niet zonder ze. Ik help Adrie hier op het toernooi. Die doet dat al 44 jaar. Die help ik met het opvangen van de sponsor, het opvangen van de mensen, het opvangen van de judoka's die gisteren zijn geweest. Ik zit achter de jurytafel, ik moet al de scoren bijhouden. En tussendoor zijn er ook prijsuitreikingen en daar doe ik de presentatie van om en zo. Ik mag de prijzen uitreiken. Ik heb hier een dochter rondlopen die ook de prijzen uitreikt. Er moet opgebouwd worden, er moeten broodjes geserveerd worden voor de scheidsrechters, voor de mensen achter de jurytafel. Dus er komt een hele hoop bij kijken. En dat doe ik graag. Ik heb 3 kinderen op de judo zitten hier, dus ik wil daar graag mijn steentje aan bijdragen. Ik ben al heel lang vrijwillig. Ik ben eigenlijk ooit bij de vereniging betrokken geraakt door zelf te gaan judoën. Ik ben een hele goede vriend van de zoon van Adrie Stockholm. Bij hem zat ik al vanaf de basisschool in de klas. Ik ben toen ook gaan judo, heb dat 10 jaar gedaan denk ik. Maar werd ook al meteen betrokken bij dit judotoernooi. Het was natuurlijk een groot judotoernooi. Toen ik nog heel klein was kon ik nog niet echt helpen. Dus dan ging ik hier judo en daarna rende ik hier al heel weekend hier een beetje rond. Maar naarmate ik groter werd, ben ik wel betrokken gebleven en ben ik eigenlijk altijd als vrijwilliger gebleven. En is ooit begonnen met het opbouwen, dan ook nog wel eens jurytafel, het afbreken. Dus ja, er waren genoeg leuke dingetjes om te doen die ik eigenlijk altijd wel gedaan heb. Ja. En nog steeds. Dus, En wat is de charme van dit toernooi? Wat is de charme om hier als vrijwilliger actief te zijn? Nou, dus het grootste charme wat ik vind is gewoon de grote hoeveelheden aan verschillende soorten nationaliteiten. Je ziet er van alles op de mat. Het toernooi is zo uitgegroeid tot een kwalitatief zo groot toernooi dat er gewoon zoveel goede judoka's hier naartoe komen. Zelfs judoka's die bijvoorbeeld net begonnen zijn, zullen hier naar de mat treffen. Het is gewoon echt een hoogwaardig toernooi geworden. En ja, als je daar onderdeel van mag zijn als vrijwilliger, is dat gewoon echt best wel een eer om mee te mogen helpen. Het is een geweldig evenement. Mensen ontmoeten elkaar hier op dit toernooi uit 33 landen dit jaar. Ja, het is vechten en tegelijk respect voor elkaar, omgang met elkaar. Het toernooi straalt zoveel plezier uit en dat zie je hier terug op de judomatten. De organisatie is in ieder geval trots op de meer dan 80 vrijwilligers die op beide dagen hun steentje bijdragen aan het slagen van het judotoernooi. Ja, zeker. Zonder vrijwilligers kan het toernooi niet draaien. Dus ieder jaar is passen en meten, maar gelukkig krijgen ze altijd weer bij elkaar. Daar zijn we ook super dankbaar voor. We hebben een grote vaste groep vrijwilligers die ieder jaar terugkomen. Ook van Draailand hebben we maatschappelijke stagiairs waar we ook heel blij mee zijn. Die met allerlei handen werkzaamheden ons uithelpen. Dus nee, super belangrijk voor ons toernooi.